Het publiek liet de actie wel te vergerien. Voor de bioscoop wie het verscorende drok. Vooral met mensen die een glimp hoopje op te vangen van de filmsterren. Het is een gekkenhuis hier, joh. Waanzinnig. Heb je net toch? Nou, we zagen al wel zo net op Twitter en Facebook en Instagram dat het gekkenhuis was. Dus als je hier dan komt, dan word je toch als een grote ster bijna ontvangen. Ik word er een beetje ongemakkelijk van bijna. Treien Seelen ziet een groot vol maar nieuwsgierig publiek. Ik, sneekoloog en stadsdichter Henk van der Veer zit in de zeel. Ik ben echt heel erg benieuwd wat deze film voor Sneek brengen zal. In de thriller docht een groep vreun mij om de Sneekweek. Maar het mooie avontuur draait uit op een nachtmerrie. Wat ze moeder achter haar oren krijgen. En net insteende deze tekst... Hoe kut is Sneek? Is de burgemeester enthousiast. Het wetter, de stad, de drang van mensen om wat mooi te maken. Nou, en dat is toch het kenmerk, echt in die herinnering van duizenden mensen die denken, waar ga ik nou zelfs dien, doe ik die leeftijd hier. Nou, dat is wat belip je op een snitsweken. Ik Henk van der Veer rek maar net uitpraat over de film. Nou, ik vond het echt 3 keer niks. Dit ging absoluut niet over Sneek. Ik heb 3 bijpages, maar ik heb nergens last van had vanavond, hoor. Dus dat valt genoeg met. Het is toch een karikatuur. Dit kan je gewoon niet serieus nemen. En dan ben ik een van de allerpositiefste mensen van Sneek, maar ik vond het 3 keer niks. Nevens gewoon beziekers zitten er wat oerdreune stereotype Friesen in de film. Maar dat maakt het apotheker net al te druk hoor. Maar dat is zo klein steeds wees om daardoor te vallen. Nee, dit is een mooie branding van Sneek als Semmerstad. Commotie, dat is ook promotie. Laat ik het er maar over ophouden. Ben je nog nieuwsgierig om zelfs de film te zien? Vanmorgen nou is Sneekweek voor Elseniën in de bioscoop te zien.